Het is tijd voor de sport. Zo dadelijk Eredivisie zaalvoetbal. De Tigers in Remmen die speelden toes tegen de koploper Eindhoven. Maar we beginnen op de velden bij de amateurs. En we beginnen in Herten. Herten speelde afgelopen zondagmiddag de toeswedstrijd tegen Spouwbeek. Op papier moet Spouwbeek geen lastige tegenstanders in voor SAH. In de herwedstrijd werden met 1-4 gewonnen door de groen-witte Noord-Herten. En Spouwbeek is de ploeg die moeilijk scoort dit seizoen en op de ene laatste plek staat in de derde klasse C. Bij SAH ontbreken echter een aantal spelers, waaronder de keeper, de hij werkverplichtingen en daarom staat in een debutant onder de lat, de 17-jarige Jules Hamers. De eerste kans in de wedstrijd is voor de gasten. Die combineren en op een gemaakte aanval zoeken. Bal komt dan uiteindelijk hier al Vossen. Daar zoekt de Zeekind. Opnieuw de combinatie gezocht. Combinatie Vossen, diep gegeven. Daar staat Glenn Last. Last met de voorzet. En dat is meteen geveerlijk. Spouwbeek dus de ploeg die geveerlijker van start gaat. En de ingooi van Spouwbeek wordt opgevangen door de defensie van Essenhaan. Die kunnen goed verdedigen. Dan komt de bal aan de zijkant. Joshua Geurts, overgekomen van de jeugd van VVV. Nu in de geleden van Essenhaan, Joshua Geurts. Geveerlijk aan de bal, de actie is goed. En dan is de hoek erg moeilijk en kan Manuel de Bruin van Spouwbeek redding brengen. Goeie kans voor zichzelf gecreëerd door Joshua Geurts. Aan de andere kant dan een overtreding gezien door de scheidsrechter en een vrije trap voor Spouwbeek. Bal geveerlijk en draaien bij de eerste pol. En dat kan net nemen bij. En dat is de bal een prooi voor de jonge keeper van SH, Jules Hamers. Dan Herten weer. Bal over de zijkant, mooie splijtende pas. Met de voorzet komen en dat kan verdedigd weer. Goede loopactie van Kasper Metsenmakers. Corner van SH kort genomen. Druk naar de zieken en dan moet de voorzet komen natuurlijk. De komt er ook, maar de kan weer weggekup. Komt de bal bij aanvuurder door Juliette Wierik. En dan een mooi shot in Hoes. Bal verdwijnt net over de goal van Manuel de Bruin. Opnieuw Herten dat Roet kan komen. Aanval over de linkerkant. Sjoerd Schroot zet de bal niet gegeven naar Metsenmakers. Metsenmakers kapt de man uit. En dat probeert de bal in de verre hoek te krullen. De bal gaat net over. En zo werd Herten langzaam maar zeker gevaarlijker in deze wedstrijd. Dit is opnieuw Kasper Metsenmakers aan de zijkant. Hij heeft een actie in de hoes en kan de man voorbij. Einde man voorbij, maar nu door trekken en uithalen dan. En het shot wordt geblokt. Dat is een goede actie van Metsenmakers. En het pech dat toch nog net een verdediger sting. Lange bal, truc ingewerkt. De voorders nog niet geweken. Daar staat Joshua Geurts. De vindt aanvoerder Juliette Wierik. En dan kreeg de bal niet goed op een sloef. Opnieuw een grote kans voor Herten. Maar nog altijd geen doelpunt. Juliette Wierik, de laatste man op het veld vandaag. Aanvoerder die SAH. En ook zeker een bijzonder jong team. Veel spelers op het veld aan beide kanten trouwens. Die in het jaar 2000 zijn geboren. Of zelfs 2001. Herten is feller in deze fase. Joshua Geurts. Hij trekt naar binnen. Kim misschien een keer uithollen, natuurlijk. En de keeper laat de bal los en dan komt de goal. Herten op voorsprong. Kasper Metsenmakers let goed op als zijn collega aan de andere kant van het veld Joshua Geurts uithalt. En het shot van Geurts kan slechts gedeeltelijk gepareerd worden door Manuel de Bruin. De redding is goed. Maar ja, daar staat dan nog Kasper Metsenmakers. En hij scoort nu de 1-0 van Herten. En dat is toch wel een verdiende voorsprong voor de toesploeg. 1-0 op het scorebord. En dus moet Spouwbeek het druk gaan doen. De ploeg die zo moeilijk scoort dit seizoen. Het veldspel is verzorgd, maar de doelpunten blijven maar uit. Misschien komt er nu verandering in. Midden voor de zijkant. Gilbert Wijnen. Wijnen moet de voorzet gaan geven. En dat komt goed voor. Nu dan. En de bal wordt geblokt. Goed verdedigend werk van Herten en opnieuw geen doelpunt voor Spouwbeek. Joshua Geurts, dit keer over de linkerkant. Geurts met de scheer, zoeken naar de voorzetmachine. Vrije man, daar staat erg wie het weg. Maar toch kan Luke Filters dan een keer uithollen. Filters, een prachtig lopje. Verrast Bino, keeper Manuel de Bruin. Spectaculaire actie van Luke Filters.
een van de jongelingen aan de kant van SH. Bal over de Z-kant. Volgens mij is Driek Engels helemaal doorgelopen. Engels met de voorzet werd geblokt en kreeg nog een herkansing. Opnieuw Engels en dat is Enzo Dirksen. Oeh, dat is binnen de goal. Herten nadrukkelijk voor de T nog op zoek naar een tweede treffer. Even Spouwbeek troeden in de counter. Voorzet van Solberg en de Kenbach erin. Maar opnieuw goed verdedigend werk voor dat Len Last geveerlijk kan weren. En dan is ook de aanval weer voorbij. Herten dan met de tegenstoot. En daar komt de kans aan. Oh, Driek Engels weer met naar voren doorgelopen. En zo is Herten af en toe geveerlijk met die spelers die wiet inschuiven op de helft van Spouwbeek. Geen overtreding, zet de scheidsrechter. Dan zijn ze het bij Spouwbeek niet helemaal eens. Oh, en dit is wel onsportief wat Solberg hier duidt. Hij had nog even Sjoerd Schrootzongen roet en de scheidsrechter had het niet gezien. Ik heb nog wel even navragen of dat wat er gebeurde. Had de scheidsrechter dat gezien, dan was het ongetwijfeld een kaart geweest. Eindel op het scorebord en dat is ook de rusttijd. We gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. Kind Spouwbeek nog gaat druk doen. Er komt de kans aan, maar dan gaat de vlag omhoog. En dus gaat deze kant van Erik Meijers niet door boetespel gegeven. Van SH. Met Luke Filters met een heel mooi steekbelke. Nu druk liggen en dan komt de goal. Oh, Joshua Geurts raakt de bal verkeerd. Juliette Wierik was doorgelopen en biedt de kans aan Geurts op de 2-0. Maar opnieuw geen treffer. Ze zijn er veel kansen en ze zijn voor leuk voetbal deze zondagmiddag in Herten. Overtreding gezien door de scheidsrechter en een vrije trap. Het was Glenn Last die onderuit gehaald werden en dus kreeg Spouwbeek de vrije trap de kans. De aanvoerder meldt zich, Sean Kobbe. Kobbe en ins op goal en de goal! Dat was een opvallend doelpunt van Sean Kobbe, een vrije trap. En hij besloot maar eens een keer uit te halen. Ziet de bal een ins op goal. En keeper Jules Hamers liet zich verrassen door dat bal. Ziet hem op zich afkomen, maar kreeg er de voet niet tegen. En dan dat is een domper voor dat 17-jarige keeper. Dat doet dan toe goed het gekiept. Maar nu toch de bal uit het net mocht vissen. 1-1 op het scorebord. En SH heeft dat een beetje aan zichzelf te danken, want ze maken de kansen niet af. Nu dan over de Z-kant. Mooie actie dit. De man voorbij en komt tot de goal. Daar is de voorsprong van SH. 2-1. Joshua Geurt speelt de man uit en verslijt de keeper. Wat een prachtig doelpunt. En SH dus weer op voorsprong. Even later dan opnieuw de kans voor Herten. Kasper Metsenmakers en de redding. Vrij gedaan door keeper Manuel de Bruin. Die door een hele grote inspanning van Udegaai, maar uiteindelijk de redding maakt. De corner voor Herten. Wel druk gelag en dan van de lijn gehold. Inzet van Juliette Wierik. Kan nog op het laatste moment weer gepareerd. Herten is nog niet tevreden met die 2-1 voorsprong. En geeft nog meer op zoek. De corner. Voor in de kopbal en is er erin. Hij is erin. Daar is de treffer. En dan is het 3-1 en dat liet me dan ook de beslissing in de wedstrijd. Invallers Fem Domburg kreeg de kop tegen de bal. En hij brengt Herten op een 3-1 voorsprong. En dan begint de uitslag langzaam te lieken op de wat in de herwedstrijd al werden bereikt door SH. Toen wonnen ze met 4-1 en nu staan ze dus met 3-1 voor. In de slotfase van de wedstrijd zou er niet veel meer gebeuren en komt er geen verandering meer in de score. 3-1, weer 3 punten voor Herten, want de nederlaag in Weert vorige week kostte ze die groot gebroken. We spelen goed rond, alleen vaker is het de eindpas die ontbreekt dan op het laatst. En, dan maak het jezelf lastig, want dan maak je de kansen niet af. Maar goed, 3 punten. We hadden de punten hard nodig, want we hebben vorige week weer verloren. Dus ik ben blij dat we die 3 punten vandaag gepakt hebben. Een paar spelers er ook niet bij, ja? Ook wel belangrijk. De keeper missen jullie, Nicolas Mitchell. Ja, maar goed, we hebben een brede selectie, dus we hebben goede vervangers. Ik bedoel, Julie heeft vandaag prima gekiept, 17 jaar is die. En als je dat zo doet, dan,
Dan heb je denk ik goed gedaan. En, ja, goed, vandaag hadden we ook weer gewoon een sterke selectie staan. En dan moet je gewoon 3 punten pakken tegen Spouwbeek in mijn ogen. Jullie willen nog altijd naar boven kijken. Hè? Dus daar staat één ploeg sowieso boven jullie. Gaan jullie die nog bijhalen? Ja, dat wordt lastig. Maar de tweede plek ja, is toch wel echt de doelstelling. En, ja, dan moeten we elke week gewoon 100% voor gaan en die 3 punten pakken. En dan, ja, ik heb er wel vertrouwen in dat we dat moeten halen. Succes. Dankjewel.